Ik bad dikwerf om een lok van Agnes schitterend haar. Zij weigert. Ik vraag het opnieuw als blijk van wederliefde. Vergeefs. Ik neem in het eind een gunstig kansje waar en vat met stoute hand een sluw verborgen schaar die, eer zij het merken kon, een goddelijk vlechtje kliefde. Nu juich ik in mijn roof, maar hemel, welk een spijt, ach, dat ik, voor dat feit, onschuldig was gestorven. Baldadige, roept ze met een angelscherp verwijt. Ge hebt mijn nieuwe pruik, die zoveel kost, bedorven.